Toen de kleine wolf op een dag zijn kop boven de aarde stak om te kijken of de zon al op was, gebeurde het. Het was rond en bruin en het zag er een beetje uit als een worst. En wat nog het ergste was, het kwam precies op zijn kop terecht. Wel hier en gunte, riep de kleine wolf. Wie heeft er op mijn kop geboet? Maar omdat hij zo slechtziend was, kon hij niemand ontdekken. Heb jij op een kop geboet? Vroeg de kleine mol aan de duif die net voorbij vloog. Ik? Nee? Hoezo? Ik doe dat zo, antwoordde de duif. En plets! Daar kletste een witte natte kledder vlak naast de kleine mol op de grond. Zie je dat? Bam! Zijn rechter achterpoot zat vol met witte spetters. Heb jij op een kop geboet? Vroeg de kleine mol aan de paard dat liep te grazen. Ik?